Dag 5 van het WK voetbal en België-Panama is zojuist afgelopen. België was duidelijk sterker. Het werd 3-0 voor de Rode Duivels door goals van Lukaku en Dries Mertens. Daarvoor trof Zweden het aanzienlijk zwakkere Zuid-Korea. Na een ingreep van de videoscheidsrechter zorgde een strafschop van Andreas Granqvist voor de 1-0. Fenerbahçe maakte weg vrij voor de komst van Philip Cocu. De voorzitter van de Turkse club had al laten weten dat Cocu bovenaan zijn verlanglijstje staat. Maar vandaag heeft hij ook de huidige trainer Aykut Kocaman ontslagen. Wordt vervolgd. De Nederlander Timo Rozen zal voor Lotto Jumbo de Tour de France rijden. Iedere dag maakte Lotto Jumbo via Twitter een naam bekend. En Rozen werd vandaag als 8e en laatste renner gepresenteerd. Rozen deed de afgelopen 2 jaar ook mee aan de Ronde van Frankrijk. En dan nu de poll. In de wedstrijd Tunesië-Engeland is volgens jullie Engeland favoriet. Tot zover de sportupdate. We zijn er rond 11 uur weer. Tot dan.